2 voor de Dolfijn, Matthijs Roosen. Baan 6 voor PSV, Juri Verlinden. In baan 3 voor de Dolfijn, Tom de Boer. In baan 5 voor MNC Woonrijk, Thomas Verhoeven. In baan 4 de titelhouder op deze afstand voor Aquarijn, Jesse Putz. Take your marks. 20:49, dat was de tijd van Jesse Putz. Waarvan straks in de estafette de allerzelfste split heeft hij gezwommen op de 50 meter vrije slag. En kijken wat deze 50 meter vlinderslag gaat brengen. Hij heeft de voorsprong Putz in baan nummer 4. Maar wat gaat zijn tijd worden? Daar zijn we heel benieuwd naar in de laatste meters van deze finale. En hij tikt aan in 22:84. Mooie tijd hier van Jesse Putz. Hij prolongeert zijn titel op deze 50 meter vlinderslag. De tweede tijd voor Juri Verlinden, 23:30. En de derde tijd voor Thomas Verhoeven, 23:55. De uitslag is officieel. De nieuwe Nederlands kampioen, heren, 50 meter vlinderslag, Jesse Putz.